Kun jij ook zo genieten van een kerstboom in huis? Maar ben je bang dat de kat er niet vanaf kan blijven? Ook met katten in huis is het mogelijk om van de ultieme kerstsfeer in huis te genieten. En daar hoort natuurlijk de kerstboom bij. Wij geven je 7 tips voor een catproof kerstboom. Een van de grootste angsten van katteneigenaren is dat de kerstboom omvalt door toedoen van de kat. Voorkom dit door voor een kleiner exemplaar te kiezen. Mocht de boom onverhoopt omvallen, dan kun je de schade beperkt houden. Voor extra stevigheid kun je de boom bevestigen aan de muur of het plafond. Vergeet niet de kerstballen stevig vast te maken. Het water van de kerstboom is giftig voor katten. Dek daarom de pot van de kerstboom goed af met een laken of een speciale kerstboomstandaard. En zorg dat de drinkwaterbakjes niet in de directe omgeving van de kerstboom staan. Plaats de kerstboom uit de buurt van kasten, banken of plankjes, zodat het niet als springplank voor je kat kan dienen. Door de kerstboom wat hoger te plaatsen, op bijvoorbeeld een tafeltje, maak je het lastiger voor je kat om bij de boom te komen. Sla bij het versieren van de kerstboom de onderkant over. Daarmee bespaar je tijd en de kerstboom is gelijk minder aantrekkelijk voor je speelgrage kat. Glimmende kerstslingers en sliertjes zijn prachtig om te zien, maar je kat vindt ze nog leuker om mee te spelen. Je kunt de slingers dus het beste achterwege laten. Het kan erg verleidelijk zijn om tijdens het optuigen je kat te laten spelen met de kerstboomaccessoires. Probeer dit te voorkomen. Als je kat de versiering eenmaal ziet als speelgoed, is hier lastig verandering in te brengen. Heb je er alles aan gedaan, maar kun je je kat nog steeds niet weghouden van de boom? Besprenkel de kerstboom dan met citrus of leg wat sinaasappelschillen op de onderste takken. Door de geur zal je kat zo ver mogelijk bij de boom vandaan blijven. Je kerstboom is nu catproof. Prins wenst jou en je kat hele fijne feestdagen.